Hallo allemaal, welkom in de stem, want het is tijd bij de schuimparty. Het is wel heel leuk. Heel leuk. Heel volle schoen. Gewoon heel veel mensen en zo. Ja. Ik ook lekker om het schuim te zitten, dat is gewoon leuk. Het voelt ook heel grappig. Nou, want het wordt niet elke week gedaan en daarom, en er is heel veel schuim. Ja, het is een glimmerige bende, maar het blijft altijd leuk. Hoeveel schuim wordt er op deze schuimparty gebruikt? In één zo'n kan gaat 1000 liter. Dus het verbruiken er 3, misschien ook wel 4. Dus 3 tot 4000 liter schuim hebben we extra in het bad vanavond. Wat kan jij goed dansen? Ja, En kom jij hier vaak? yes. En hoe vet is het dat hier een schuimparty is? Dat is mega vet, man. Mega vet. Heel cool. In deze legers, daar zitten allemaal dregers in verprenten. En dregers, dat zijn blokken en platen waar de kunstenaars geprenten en graveren voordat het afgedrukt wordt. Ze maken een ontwerptekening en die brengen ze in spiegelschrift over op het blok. En dan pas gaan ze aan het graveren. Ik heb hier toevallig dan een lei met het werk van Loes Strik. Loes Strik is een kunstenaar uit Amsterdam. Daarnaast heb ik hier een lei met werk van Peter Lazaroff, de kunstenaar waar alles mee begonnen is. Peter Lazaroff leerde ik kennen in 1991. Hij zat in een noodopvang voor asielzoekers. Het is dus een vluchteling kunstenaar en hij wil graag in contact komen met kunstenaars uit de streek. En toen heb ik hem daar uit dat noodopvangcentrum gehaald en hij een half jaar bij me thuis woont en werkt. Het is een zeer geliefd kunstenaar, een van de weinigen in ons land die dus nog de houtgravurentechniek beoefent. Mag we wat van jouw printen zien? Jazeker, maar dan moeten we even naar ons depot, want daar liggen 60.000 prenten. We hebben hier een prenten van Peter Lazaroff. Een prenten van een boerderij in Oosterwolde, de Biezenhutte. Peter heeft er nog een meer kleurenholtsnede van gemaakt. Dus voor de ene kleur, voor het zwart, de ene kant van het blok gebruikt. En op de achterkant heb ik gegraveerd de kleur die gebruikt is in de prenten. Alle dagen zag ik die man ploeteren op die blokken om er wat moois van te maken. En hij heeft me zoveel zien laten en beleven laten dat ik eigenlijk vanaf dat moment ja, er helemaal een passie van had om prenten te verzamelen. Niet alleen van Peter Lazaroff, maar ook van andere kunstenaars.
Daar ligt eigenlijk wel het begin van mijn grote passie voor prenten. Dus eigenlijk is het maar begonnen dat jou een vluchteling uit een asielzoekerscentrum in huis hebben. Ja, dus nou kun je zien wat vluchtelingen in Nederland voor goeds doen kunnen. Het heeft mijn leven totaal op de kop gezet. Ik had nooit gedacht dat ik ooit een school kopen zou om al die prachtige prenten, om die aan de mensen zien te laten, dat mensen hier komen kunnen. Dus mijn leven is totaal op de kop gegaan door de komst van een vluchteling-kunstenaar. In Nederland is er geen museum die zo'n grote collectie heeft. Ze hebben allemaal wel wat blokken en pleiten voor educatieve doeleinden, om zien te laten hoe prenten gemaakt worden, maar als verzamelobject hebben ze het niet. Dus in die zin dacht ik van, hé, dat zijn ook kunstwerken en die moeten ook verzameld worden. En nu is dit de grootste verzameling in heel ons land en die ligt hier in Vochtelo in het zuidoosten van onze provincie. En daar ben we erg trots op dat we deze prachtige collectie hebben.